Ja, top jullie er zijn bij TechBeach. Nou mensen, dat was het dan. TechBeach 2025. We hebben een boel mooie dingen gezien. Tof publiek, mooie bedrijven die meededen. Hey, als je er nou niet bij was, volgend jaar, zet hem in je agenda. 11 en 12 april. Mensen, bedankt voor het kijken. Tot de volgende.